kijk, we hebben hier bewegingsenergie. Het vergrootje botsteen van de domino's en steen aan de hand. Hier een domino's steen aan de touw. Met touw zit vast aan de stok. Kijk eens van thuis, het was binnen doorgespoeld. De stokbak is doorgespoeld. En kijk eens dan. Allemaal water. Door de flessen naar beneden. Dat water komt straks hier uit een gaatje op de kant waar je de baksteen op gaat. Moet je een klein beetje aan de zijkant gaan staan. Want dit, hoe? Ja, dat zag je niet. En het schrik-effect. Goed gedaan, jongens. Goed gedaan. Heel mooi schrik-effect. En we zijn inderdaad gelijk daar aangekomen bij de help op de hand. De help hand van een ex-collega. Die dit de domino's heen op. Is het een vliegtuig? Ja, het is. De kerstman is nog heel eventjes in de kant. En dan ze helpen bij de witte reactie. Wat ben je met? Kijk naar de blauwe en de rode balken die gaan rollen. En ze komen straks allemaal in die zwarte rem. Welke kleur denk jij als eerste kleur? De rode. Welke denken jullie? Oh, dit is de mis. En het is de rem. En waarom gooi je laatste, maar ook die rode hebben we nodig. Ja, jullie weten vast wel allemaal wat een fiets is. Wat kan je dan een beetje weten? Nou, dit is een pomfiets. Ja, en wat doet een pomfiets nou? Het is heel erg zwaar gewicht, maar per niet naar beneden aan de touw. Maar als je vast de wielen die gaan ze dragen. Die draaien de wielen weer vast in die stokken, die zorgen voor de stokken weer. En die drijven in die twee pompjes. Die pompjes gaan pompen, zitten vast aan de oranje thuis en pompen terug door de oranje thuis. En die gaat helemaal achteruit naar daar. Kijk eens achter hier. Egbert. Ja, Egbert was een Nemo bodybuilder. Hij pompt zichzelf groter en groter. Maar je ziet hij werkt een klein beetje chagrijnig. Dat komt omdat hij zijn hoofd stond. Hij heeft goed om een kleine mooie ballen te letten. Balletje valt in het bakje, dan valt het wel best. Gaat het bootje varen. En pas op voor de ballon. Kaarsje brandt langzaam met duizend euro, pas op! Ja, het strijkt! En daardoor komt het niet aan. Niet veel mensen vinden het fijn om daar op te zitten. Het is de moeilijke stoelgang. De stoel is mee. Het is goed dat aan het rode touw wordt een groene raak losgaat en hij hypnotiseert de schijn. Ja, maar men zegt dat deze schijn, dat als je lang genoeg naar kijkt, dat je dan opeens het Wilhelms gezicht hebt. Ik vind dat niet zo. Het wil helpen zeggen. En wanneer je hoort nou wel eens als je gaat voetballen. Dus nu, kijk de voetbal in het gevoel. Tientallen meters hoog. Maar met het hoogste punt van de kettingreactie, de afbaan. Appalachene, appalachene. Oh! Oh! Nu gaat het even. Nee, wat is het? En dan heeft de voetbal precies genoeg bewegingsenergie om naar beneden te ruiken. In de koker. Waardoor de verhulde is gaan. Dit betekent dat we helaas al bijna aan het einde zijn gekomen van de kettingreactie. De zwarte doos zal naar beneden vallen. Direct daarna valt het gewicht door de buis op de basisbal en hopelijk ziet dan de raket de lucht in. Als dat gebeurt, een heel erg groot applaus voor dit experiment. Ja! Yes!